Ja, en ook op basis van wedstrijden. Hè. Nijs heeft niet een wedstrijd minder die van gisteren dan. Dat kan ook de doorslag geven natuurlijk. Hè. Ze zijn zo, zo aan elkaar gewaagd dat misschien niet een wedstrijd in het voordeel kan uitdraaien van Nijs. Hè. Nu om onze minder te rijden. Ja, laatste ronde gaat hier een in. Bartje. Ja, voilà. Wat is er gebeurd ja. Met Kevin Pauwels? En met Lars van der Haar. Ja, misschien heeft Pauwels ergens een fout gemaakt, want dat is wel een serieuze kentering hier. Bart Arnhuis naar de derde plaats. En die gaat zich verweren nu zo hard hij kan. 6 minuten, alles geven, dat gaat Bart Arnhuis doen. Het blijft bijzonder spannend. Ja, dat zit toch niet zo ver, hè, uiteindelijk. Hè? Nee, zeker en vast niet. Als ze hier een beetje treuzelen en aan elkaar kijken. En dat zijn ze eigenlijk een klein beetje aan het doen ook. Hè? Al een paar rondes aan elkaar, zo, af en toe een keer doortrekken. Is iemand laten terugkomen of de indruk geven om iemand te laten terugkomen. En dan eens even doortrekken. Nu is het al belangrijk sowieso als eerste die put in, ja, in te rijden. Ik vind het dan een beetje gek dat Sven Nys die koppositie zomaar gewillig afgestaan heeft aan Niels Albert. We zijn er nog niet, dus we moeten dit rustje doen. En dan hebben we nog een klein stukje bergop. En dan zou ik, als ik Sven was, de koppositie nemen. Maar Niels Albert is geen dommerik. Nee, natuurlijk niet. Alles behalve. En dan geen fout maken in de afdalingen. Zelfs niet in de laatste ronde. Ze gaan eraan beginnen. Concentratie. Laatste keer naar beneden. En nice. Heel ander spoor. Ze zijn allebei snel. Ze zijn allebei heel snel. En nu naar boven rijden. Daar juist reeds Sven Nys naar boven. Maar nu zit hij in de ongunstige positie. Dus hier kan hij het al niet meer het verschil maken. Dat wist hij. Dan had hij de koppositie al moeten pakken in de klim. Hè. Dus hij wist dat hij hier toch niet omhoog ging kunnen rijden. Hier nog eens, Albert gaat rechts en Nys gaat een ander vak nemen. Hij steekt gewoon dwars over en dat is riskant. Heel riskant is dat wat Nys deed. Maar daaraan zie je ook dat ze heel behendig zijn, alle twee. Ook dit is geklaard. Nog één keer krapen en dan denk ik dat het alles gaat afhangen wie dat er eerst die zandstrook naar omlaag en omhoog gaat aanpakken. Hè. Ja, met dat sporken daarnaast. Hè. Een serieuze thriller hier opnieuw. En ik denk, ik durf het niet zeggen, maar ik denk dat Nys zit te wachten om Niels te pakken net voor de afdaling daar in het zand. Dat is allemaal theorie. Ja, maar als we dan verder gaan op hetgeen dat jij net zegt, dat Nys toch een klein beetje de betere indruk heeft. En daar had ik ook het gevoel van. Maar natuurlijk, dus altijd een maar, want je zit met een wereldkampioen. Iemand die ook de kneep van het vak kent. Maar laat het spannend houden tot de laatste meter. Ja, want ik heb het gevoel dat je absoluut daar aan de leiding moet zitten wanneer je die tweede zandstrook naar beneden fietst en terug naar boven rijdt. En want dan is het echt wel onmogelijk om nog iemand voorbij te gaan. Vroeger, zoals het parcours 2 jaar geleden was, toen kon het nog. Sven Nys heeft dat daar trouwens ook eens gedaan. En nu niet meer. Hè. Hier hebben ze die lus nog, dat S-bochtje. En dan gaan ze de materiaalpost nog een keer in. Of naast de materiaalpost, dan draaien ze ook eens om. En dan wordt het wel belangrijk. Dat is heel cruciaal daarna. Hij loert op zijn prooi. Geen van beiden wisselt nog van fiets. Geen tactische wissel. Het zou dom zijn ook om nu nog te gaan wisselen. Hè. Dan verlie je direct 5 seconden dus. En Bart Arnhuis blijft daar hangen op 1 seconde of 7. Dichter zal hij niet meer komen, maar hij zal op het podium terechtkomen. Ja, dit is cruciaal. Hè. Dus de zone die hierna komt direct. Dus ze gaan dan nog een klimmetje eigenlijk omhoog rijden. En daar zijn van. Ja, hier zijn voilà. Versnelling van Sven Nys. Ik had dat gezegd. Heel cruciaal. Hier moet hij eerst aan beginnen. Hè. En Albert, hij wist dat hij het moest doen. Maar het is allemaal makkelijk gezegd. Het is gemakkelijk, maar hij laat zich toch een klein beetje ringelen. Een beetje eigenlijk. Hè. Want hij weet dat even goed. Dit is bergop en hier moet je eerst zitten. Tenzij je hier natuurlijk langs links nog kan passeren als je echt omhoog knalt. Maar dat gaat Nys niet toelaten. Nee, dan zie je dat af. Goh, dat is één sprint. Dat is macht uit te dijen. Het is eigenlijk nog 2 inspanningen leveren. Deze inspanning en de inspanning die na deze bocht hier beneden komt. En dan is het eigenlijk bergaf en trappen. Ja, kijk eens. Albert, hij probeert de binnenbocht te pakken. Ja. Hij probeert de binnenbocht te pakken. En dat is knap. Dat is mooi bekeken van Albert. Knap. En nu Nys terug naar de andere kant. Dit is sport van hoog niveau. Een beetje non-sportief misschien, maar kom. Dit is op het scherp van de snee. En nu rijdt hij zich vast. En nu gaat Nys terug naar de andere kant.
Man, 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 maar dit is belangrijk wat hier aan het gebeuren is. Ja, het is een beetje de rand van het toelaatbare, maar het is toelaatbaar. En eerst bovenkomen is nog maar zien winnen. Hè. Het is sterven, het is sterven. Het is op de tanden bijten om boven te raken. En wie eerst boven is hier, die wint, zo zegden we. Dan moeten we misschien nog zien. Misschien de cross, jawel, jawel. Dan moeten we nog zien of dat zo blijft. Ja. Alleszins, Albert voorlopig in de meest gunstige positie. En dat had hij zeker ook niet verwacht in die afdaling. Nee, nee, het was... Slim gezien van Niels naar de andere kant. Ja, en dan een beetje vechten eigenlijk, een beetje, hè, maar ja. Cruciaal, cruciaal. Vechten. Het was indrukwekkend wat er gebeurd is. Dus, het zou moeilijk zijn van Nijs, hè. Heel moeilijk. Hè. Vanaf nu is het volle bak bergaf richting finish. Er ligt dan nog wel een klein zandstukje waar het iets wat fout kan gaan. Je kan toch vind ik dat Nijs weinig moeite doet om hier erover te gaan. Want de sprint is zo kort eigenlijk dat je bijna niet kunt winnen uit tweede positie. Dus... Gaat hem het toch doen? Het zou straf zijn. Hij zit, nog een beetje heel fris hoor, Nijs. Met bijna de glimlach op zijn gezicht. Stuur van onder pakken. Maar waar kan het nog gebeuren? Het is moeilijk hoor. Proberen. Ja, level, level. Kijk, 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 kijk. Man, man, man. Wat is Van Nijsterk? Wat is Van Nijsterk? Dit is klasse, klasse van heer en meester. Bijna uit de bocht gevlogen. Bijna uit de bocht, maar hij wint. Sven Nys wint hier in Zonhoven. Voor de tweede keer. 2-2 na Ruddervoorde. Winst in Zonhoven. Wat een wedstrijd. Knap van wereldkampioen allebei. Heel knap geknopt. Van allebei. Maar wat een strijd hebben we hier gezien in die allerlaatste ronde. Heel mooi. Dan Adrien op het zien, podium. He. Bart Arnouts, derde plaats. Geen Kevin Pauwels op het podium. Wel Bart Arnouts. Hier is de geklopte. De man die viel... Maar zich verweerd heeft, nog teruggevochten is, teruggevochten heeft vanuit een achtste positie, is uiteindelijk vierde geëindigd hier Kevin Pauwels. Ze hebben gevochten en ze hebben het proper weer al uitgevochten eigenlijk. Hè.